Ladies and gentlemen, dames en heren, mijn naam is Alwester Pichene, ik is van Time to Talk. Vandaag zit ik hier op Vrienden Noordsportronde met een stoere, of wat ze is, een stoere supporter van Lemoene van Sittersdal. Zeven de kijkers, wie is ja, u? nee, ik is Jan en ik is een groot supporter, blij daar op Sittersdal. En ik, waar mijn span gaan, ik is daar. En ik geloof aan, daar we elke meisjes zien, hulle voel gelukkig en hulle doen wat hulle moet doen. Goeie werk. En teen die verdediging, ik heb niks teen die verdediging nie, want ik weet elke opponent kan een verdediging hê. Maar mijn span, ik heb baie vertrouwen in mijn span. Verlede week het julle teen Van der Ries op Eagles gespeel en julle het hulle, soos hulle sê, baie fair gewen. Alhoewel twee Eagles in die tweede helft teruggekom het, maar die total was so groot geweest. Waar skryf jy dit toe? Man, kijk, ons talent. Ons kan niet die afschrijven, want onze kinders hebben baie goede talent. En dat wat ons in die gemeenschap heeft, moet net, hoe zal ik zeggen, het moet net bevorderen, zodat we kan meer de toepas wat in hulle is. So, wat bij de coach is maar net die coach moet hulle hier refresh en die rechte besluiten nemen op de rechte tijden. Yes. Verstaan? Kan ik vragen? Die top 12, ons kan nou nog niet praten van top 12, wie gaat top 12 toe doen. Yes. Julle het in die pre-season het julle mannen gespeeld tegen ouens wat aan top 12 gespeeld het. In die pre-season. Yes. Dink jy julle kansen is goed dat julle die jaar top 12, 2025 gaan speel? Man, op die ogenblik lijkt het goed. En ik hou op mijn volle vertrouwen. Mijn span me net behouden bij dit bij de vandaag. Ik meen, wat in die positie waar ons nou is, moet ik net behouden. En dan moet je knak op dit wat nog in de toekomst kan gebeuren. Maar zoveel als nou is, heb ik vol vertrouwen meneer. Enige laatste boodschap voor vandaag spelen tegen die Invincibles Rugby Voetbalclub op hulle tuisveld. Dit is altijd zo dat die twee spannen, als het komt in hierdie klas, dan is het kan al kan doen wij. Wat denk je van die wedstrijd van vandaag, specifiek die A-span? Specifiek geloof ik aan de A-span en ik geloof aan die knop zal deurgaan. Dier wie? Dier mij. Zullen ik nou zeggen, dier mij Lemoene. En jou score prediction op dit? Man, dat zal nou zo baie groot score zijn. Ons maak het 25-12. En die guns van? Van Lemoene. So jy sê Lemoene bo? Lemoene bo. Oké, enige iets wat jy, een shout-out wat jy wil gooien? Nee, dat is, ik zal net zeggen, mijn schietgoed is recht. Voor enige verdediging. Mijn verdediging is goed, mijn span is goed. En net die coach moet zijn rechte besluit nemen. En de rechte tijd. Bye, dank je. Geniet ik even. Asmilani, dank je.